Ergens in een Limburgse achterkamer worden snode plannen gesmeed. Ook in Brazilië wordt een deal gesloten. Waar denderen al die vrachtwagens naartoe? In ons mooie Limburg. Waarom heeft Frits uit Grubbevoort zo'n last van zijn longen? Is boer Jansen uit Lottem de allerlaatste kleine boer? Een tropisch bos gaat tegen de vlakte. Wat wordt daar toch gebouwd in het Noord-Limburgse open veld? Hoe het Limburgse landschap stukje bij beetje verdwijnt. Hoe goedkoop, smakeloos en ongezond massavlees de Limburgse boer om zeep helpt. Hoe tropische bossen verdwijnen voor goedkoop veevoer. Stank, ammoniak, fijnstof en een dieronwaardig bestaan. De varkensflat, binnenkort in uw achtertuin.